Spos Met Duf. Duf ist einmal ne Knorre gefahren, seine Nächten im Fahrerstuhl alle zu besiegen. Hij wordt an, dat du ein Knorre wordt sehr hoch uitgeleerd. En een man kon du voor alles uitleren wat einer wil doen. Hij begint du een aller vriend, en der vertelt am, dat hij heeft feiten uitgeleerd. Wieder vertelt hij, wie het damals gewast weer, als hij zijn geleerd alle had wilt mo uitnutzen. Hij be op een goosnap gegaan en had ne Trouble gesagt. Dat had het niet sehr lang gedaan, dan had hij Trouble. Hatsem de kuckuck dat stukst. Hij boog zich naar der. En dan kijkt hij in zijn buik. Wat hij dan nu moest doen, want hij had van kop geheft gekregen. Dat had hij niet geleerd. Wenn Duf de Sommer zijn vriend vertelt, komt een van Duf zijn Fahrerstuhl aan. Hij is met zijn Kleiner. En Duf zijn vriend is met Heike gewassen. Nu vraagt de Kleiner, hey du, wat deed het waar de boven? Duf zijn vriend kijkt immer met zijn Heich naar langzaam treerofen en zegt hij, hierboven, al het met donker en het wel groots aanslaan. En dan heeft hij den Kleinen vom Kopf. Wenn dich diese Geschichte interessiert hat, dann tu nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.